We zijn vandaag voor één keer niet in ons eigen kantoren voor een kort filmpje. Maar we zijn te gast bij Grava in Mechelen vandaag, onze partners van Grava in het cookiescan-project, waar we in een vorig filmpje al naar verwezen hebben. We zijn de voorbije maanden erg intensief bezig met cookies op websites, volgend op de boete van de gegevensbeschermingsautoriteit voor jubel in december, maar volgend ook op de rechtspraak van het Europees Hof van Justitie uit oktober intussen. En verschillende richtlijnen, aanbevelingen van zowel de Britse als de Franse als de Duitse gegevensbeschermingsautoriteiten, aangevuld een week of 2 geleden met direct marketing guidelines van onze eigen Belgische gegevensbeschermingsautoriteit, waar ook een hoofdstukje over cookies in zat. De vaststelling is, ook de benchmark-test die we samen met Grava gedaan hebben, dat 90% van de websites eigenlijk niet aan alle regels voldoet. En ik moet daarbij zeggen dat ik de afgelopen week bij het voorbereiden van mijn slides voor vanmiddag ook vastgesteld heb dat zelfs een aantal Belgische overheidswebsites absoluut niet aan alle regels voldoen. Dat is de reden waarom we die cookiescan uitgewerkt hebben. Ik zet nog even een linkje hier beneden naar cookiescan.be waar u meer informatie kan vinden daarover. Wat ik vandaag eigenlijk wil aankaarten en wat straks in onze presentatie in de zaal hiernaast ook naar voren gaat komen, is een fundamenteel probleem waar heel wat marketeers van wakker liggen of wakker van horen te liggen als ze er nog niet van wakker zouden liggen. En dat is de enorme impact die de correcte toepassing van de cookieregels heeft op analytics data. In die zin dat de cookiewetgeving eigenlijk zegt dat je geen cookies mag plaatsen zonder voorafgaande toestemming, behalve voor strikt noodzakelijke cookies. Nu is het zo dat zowel uit de rechtspraak die voorligt, als uit de adviezen die voorliggen, als uit mondelinge bevestigingen door de gegevensbeschermingsautoriteit, door de directie van de gegevensbeschermingsautoriteit de voorbije weken, zeer duidelijk volgt dat analytics cookies, Google Analytics of andere tools, niet strikt noodzakelijk zijn en dat er dus wel degelijk voorafgaande toestemming voor nodig is. En een van de grote misverstanden die bij heel wat marketeers lijkt te bestaan, is dat er geen toestemming zou nodig zijn voor het gebruik van Google Analytics cookies, voor zover men maar zorgt dat de data die men verzamelt geanonimiseerd is. Geen IP-adressen verzamelen, niet terugkoppelen aan individuele bezoekers, dan zou het wel oké zijn. Dat is dus niet het geval. Voor het gebruik van analytics accounts is wel degelijk voorafgaande toestemming vereist. En de vaststelling is dat quasi alle websites niet aan die regels voldoen. De angstwekkende vaststelling die wij zelf doen, we zijn zelf aan het testen gegaan, een beetje AB-testing op verschillende mogelijkheden om de cookiebanners in te richten. De angstwekkende vaststelling is dat het correct toepassen van de regels zorgt voor een gigantische terugval in data uit analytics, omdat een overgrote meerderheid van de mensen op de verschillende manieren waarop de mogelijkheid geboden wordt. Je kan met verschillende knoppen en verschillende banners en verschillende kleurtjes gaan werken, maar de overgrote meerderheid van de mensen geen toestemming geeft voor het plaatsen van cookies. Die kiezen voor strikt noodzakelijk alleen en daar zit analytics niet mee onder. Waardoor je enorm veel data verliest. Dat is vervelend als het gaat over puur analytics data. Als de cijfers van de traffic op je website terugvallen met 30, 40, 50%. In het ergste geval 20%, misschien in het beste geval of alles daartussen. Dan is dat vervelend, maar dan kan je eventueel nog proberen te extrapoleren. Veel vervelender is het als je de analytics data ook gebruikt in je marketingbeleid, wat voor webshops heel vaak het geval is. Dan wordt de data uit analytics gebruikt voor e-marketing doeleinden bijvoorbeeld. Daar zijn 2 belangrijke vaststellingen bij. Eén, dat is een drama, economisch gezien, financieel gezien, als je die data niet meer hebt en niet meer kan koppelen. Dan loopt je verkoopsbeleid op je website in het 100. En 2, daar is het eigenlijk nog erger, omdat je in dat geval analytics cookies volgens ons niet puur als analytics, als statistische cookies kan beschouwen, maar dat je ze eigenlijk moet scharen onder marketing cookies. En er zijn adviezen uit Frankrijk en uit Engeland waarin duidelijk gezegd wordt dat als cookies voor verschillende doeleinden gebruikt worden, dus puur statistisch en voor marketingdoeleinden, dat je ze in beide categorieën moet zetten of in de zwaarste categorie, in de meest impacterende categorie moet zetten. En dat betekent als je analytics ook door je marketingdepartement gebruikt wordt, 1 op 1 zo gezegd, dat je dan toestemming nodig hebt voor het gebruik van marketing of tracking cookies. En die krijg je al zeer moeilijk. Dus we zitten voor een situatie waar de vaststelling is dat de online marketingwereld en de e-commerce wereld voor een enorme uitdaging staan. Als zij de wet willen naleven, dan verliezen zij gigantisch veel data en die data betekent ook verlies in omzet, in geld, in winst. En dat is een ernstig issue.
dat ons inziens dringend moet voorgelegd worden aan de overheid, aan de gegevensbeschermingsautoriteit, waar lobbywerk nodig is. We proberen een aantal vakfederaties waar we mee samenwerken te motiveren om daarmee aan het lobbyen te gaan. Precies om de sector te beschermen. Want gegevensbescherming en bescherming van de privacy van de consument en van de websitebezoeker is één ding. En daar staan we vanzelfsprekend volledig achter. Dat is ook onze job als advocaat. Gegevensbescherming is bescherming. Maar anderzijds mag het gevolg natuurlijk niet zijn dat de normale werking van een bedrijf onmogelijk gemaakt wordt. En daar zit een spanningsveld dat enorm groot is op dit ogenblik. Dat is het probleem van analytics. Een tweede aspect van analytics, of een tweede probleem dat daaraan vasthangt eigenlijk, is de vaststelling dat als je data haalt uit je analytics account en die data wordt teruggekoppeld aan individuele personen of is op een of andere manier terug te koppelen naar individuele personen. Als je IP-adressen, als je surfgedrag dat je kan terugkoppelen aan de persoon, als je device authentication op een of andere manier verzamelt, dat je dan niet alleen onder de cookie-regels valt en toestemming moet hebben voor het gebruik van cookies, maar dat je ook onder GDPR valt. Je hebt toestemming voor het plaatsen van cookies, je haalt daar gegevens uit. De volgende vraag die zich stelt is, hoe ga je correct met die gegevens om? Mag ik die gegevens gebruiken? Wat zijn de doeleinden? Hoe lang hou ik die gegevens bij? Hoe informeer ik de betrokkenen? Heb ik daar toestemming voor nodig of niet? Dat is een ganse vraag naar GDPR compliance. En daar staan bedrijven, marketingdepartementen al helemaal niet bij stil vandaag. Als ze al bezig zijn met cookies, dan gaat het vooral over een mooie banner op de website, een toestemming krijgen. Maar wat er gebeurt met de data dat eruit komt, daar is nog een groot probleem. En we zijn de voorbije maanden met een aantal marketingdepartementen van grote bedrijven actief aan de slag, binnen de marketingdepartementen, om naar GDPR en cookie compliance in één trek te gaan. Om de ganse strategie onder ogen te nemen, de ganse strategie te ontleden en samen te kijken waar komt alle data vandaan, welk aandeel daarvan komt uit cookies, wat doen we daarmee, hoe kunnen we dat in een bredere schaal, in een bredere context binnen GDPR kaderen en correct afdekken. Zowel naar de manier waarop we ermee omgaan, als de manier waarop we mensen informeren. De vaststelling is dat het ook daar op websites gigantisch fout loopt op dit ogenblik. En er is op dit ogenblik één voorbeeldboete, de boete van jubel. Maar voor zover wij begrijpen van bij de gegevensbeschermingsautoriteit staan er sectorgebonden scans op het programma voor de loop van het jaar, voor verschillende sectoren dus, die één voor één onder de loep genomen zullen worden en waar één voor één voorbeelden zullen gesteld worden. Dat is één vaststelling. Tweede vaststelling is dat cookiewetgeving niet stopt aan de grenzen en internet niet stopt aan de grenzen. Dus websites die online zijn en in verschillende landen bereikbaar zijn, per definitie alle webshops, alle websites, die zijn potentieel ook onderworpen aan de controle van andere overheden natuurlijk. En het kan best zijn dat de Belgische gegevensbeschermingsautoriteit niet alle dagen controles doet, maar de Nederlandse, de Franse, de Engelse, de Spaanse overheden doen dat wel. En voor je het weet loop je een boete op in Spanje, in Frankrijk, in Engeland, in Duitsland, omdat je niet aan alle regels voldoet. Wat een bijkomende uitdaging is trouwens, want er zijn nuanceverschillen in interpretatie tussen de verschillende overheden in Europa op dit ogenblik over wat wel en niet kan. Het grootste probleem dat we vandaag willen signaleren is vooral de impact op analytics. Ik denk dat daar echt aandacht voor nodig is. We gaan daar dadelijk over uitweiden voor een volle zaal. Mensen proberen een beetje wijzer te maken. Wie daar meer informatie over wil, kan altijd zowel de slides van vanmiddag bij ons opvragen, krijg je een kopietje van de slide, of is welkom op de workshop die we samen met VWeb geven rond hetzelfde thema, opnieuw samen met de mensen van Grava op 17 maart. www.vweb.be voor inschrijvingen en uitnodigingen daar rond. En wie verder vragen heeft is altijd welkom op onze website of om telefonisch contact op te nemen. Onze contactgegevens staan dus onderaan in de film. Dank u, tot de volgende keer. Dag.